Comienza os baliti. Comienza os baliti. Comienza os baliti. Nawalan day ay. Aku balik di sekolah. Kami nggak count na. Disipit. Ik au ina was Spider-Man maar ik swimming het balik. Ik kan niet naar gaan spelen dat dan. Ik ga maar rechten maken. Maar ik wil het spelen. Dat is boring man. Nou, ina my dak. En zo mensen het nu. En net om maar gezien, ik het ja dong op. Want ik al weer dong op. Ik heb veel wijze ik heb veren. Ik heb veel wijze ik heb dit doen. Om die ronde, die hele ronde. En in din. Nan. Was altijd zo ben. Ik is een lekker ding man. Ik hoop dat zie je man. Die mensen het weggegaan. Hij jong zei van mij op TikTok. Ik is de kak. Hij zei net, ik heb net 10 subscriber. Hij zei van mij, ik heb 10 subscriber. Het baat of ik 10 subscribers heb. Ik heb nou 1 subscribers. Ik lig maar net, ik heb 10 subscribers. Ik heb 50. Ik heb miljoen, niet miljoen. 50 kun je mensen. Ik heb meer dan zo, maar je weet je verleden. Zijn naam is Riley en zijn neef is zijn naam is Ray. Die andere ene wat kakken, zij kan niet van zijn naam is Speedy. Jou van kwaai en spin. Hier wijs ik veel. Ik ga met morgen pizza kopen. Morgen, hij jongen wijs van mij. Ik schrijf mijn naam CR7. Mijn naam zit toch CR7. Ik mijn CR7. Van ik ook van Ronaldo is mijn beste soccerplayer. Tapi masih warna zip dong di pizza.
Piti discipline. Discipline. Piti discipline. Ele piti café lindo, pisa sua. E cana não feliz depois. Buena. Ik hoop het hier in mijn hand. Ik heb de gups. Ik heb de gups gehad laatst. Wat ik in. Ja, ga goed weer eens te